Staat Ken om die. terang zijn vier zit. Bushi boy. Follow up. Wie het is aan een short werk. Yes, zo. Kijk aan. Huh? Yes, Dat zo. is echt die. I just love me some chocolate cake. Some of that chocolate dripping on the sauce. Waar is die bal voor hij Owen? Can't stand. Kan maar staan. Oeh, no, that chocolate name. Hell yeah. Ah, sim binnen. Nee, 11 plaats 3. Dan sier bro. Kan niet 2 kilometers hoor. He jumped for hoe lang? 6 months. No. Jump. 6 months Je nou eerst van gestart. squats. 6 months van push-ups. Waar is die bal? En je kan niet even... Running is different van een goed teken. Wat van jouw vorm is horrible. Nee, running is literally different. Hoeveel naar heb je gewoon? Hoeveel naar heb je gewoon? Snail space bro, hij heeft te jog even. En ze niet supposed to moe te worden als het te jog is. Running is different van push-ups en het squats. Retard. Nee, sukkel af. First half moet 8,7 Hoe kom kan ik aan het hoor? Huh? Hoe kom? Huh? Deze gaan niet aan. Hoe kom? He's supposed to ken was, he's the expert. Kom, sê me hoe Je kan niet, kom? je kan niet. Hoe kom? Kan ik? Kan je nou 2 keer houden? Ja, No. ja, En terugkom. ja. En hoe kom je niet? Wat? Je ziet, nu kom ze even wat niet. Als je het niet doet niet, hij je kan het niet doen niet. Je bent net kan hem ons klaar doen. Maar je zal ook moe als zoals ik. Niet pretend niet bro. Je wordt nog moe. Ja. Ah, Je pretend dan. Maar